Serieverkrachter krijgt 7 jaar gevangenisstraf. Het is donderdag 19 december. Dit is Zeeland Nu. Geweld ging alle perken te buiten, zegt rechtbank. 10% van de buschauffeurs gaat met pensioen. En al 50 jaar fietsenmaker, maar hij haat fietsen. Dag dames en heren. Een man van 34 uit Vlissingen moet 7 jaar de cel in voor het verkrachten van 4 vrouwen. De man heeft de vrouwen volgens de rechtbank met veel geweld verkracht en zwaar lichamelijk letsel toegebracht. Een van hen raakte zo ernstig gewond dat ze geen kinderen meer kan krijgen. De man stond terecht voor 6 verkrachtingen, maar in 2 gevallen was er onvoldoende bewijs, oordeelt de rechtbank. De man leerde de slachtoffers kennen via datingapps. Volgens de rechtbank bouwde hij eerst een vertrouwensband op met de vrouwen en ging vervolgens manipulerend te werk. De verdachte heeft met de betrokken vrouwen seks gehad. Dat begon op vrijwillige basis, ook van de kant van de vrouwen. Zij dachten een leuke man te hebben ontmoet, maar gaandeweg werd hij heel erg gewelddadig. Het geweld ging alle perken te buiten in die 4 gevallen. Op die manier heeft de verdachte een grove inbreuk gemaakt op de lichamelijke, psychische en seksuele integriteit van de betrokken vrouwen. De Vlissinger ontkent de verkrachtingen. Volgens hem wisten de vrouwen waar ze aan begonnen en bleven ze terugkomen. Het Openbaar Ministerie en de veroordeelde man hebben nu 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan. Een grote uitdaging voor vervoersmaatschappij Connection. 10% van de buschauffeurs gaat met pensioen de komende jaren. De pensioenregels zijn veranderd en daardoor mogen 65-plussers sneller met pensioen dan gedacht. Dat betekent soms dat mensen in plaats van in 2021 gaan, in 2020 gaan. Nou, sommigen 11 maanden eerder. In totaal gaat het om 25 buschauffeurs en die moeten worden vervangen. Tot voor kort werden nieuwe buschauffeurs alleen via uitzendbureaus gezocht. Maar de vervoersmaatschappij is ondertussen ook zelf actief op zoek. Via zogenaamde recruiters en op andere manieren. Wat wij wel gaan kijken of we ook de bussen kunnen bestikkeren bijvoorbeeld. En dat is ja, het mooiste. Ik zou het nog het mooiste vinden als ik in een aardappelveld zo'n mooie banner zou kunnen krijgen. Maar ja, we moeten even kijken of dat lukt. Ik praat erover verder met verslaggever Carlijn de Splenter. Die is bij het busstation in Terneuzen. Ja, Carlijn, hoe groot is die uitdaging waar Connection voor staat? Nou, het busbedrijf staat voor een behoorlijke uitdaging. Niet alleen volgend jaar, maar ook de komende jaren. Want de gemiddelde leeftijd van de buschauffeurs van Connection is 55 jaar. Dus ook de komende jaren gaan er nog meer chauffeurs met pensioen. De zoektocht is dus al gestart naar nieuw personeel. En daarbij maakt de leeftijd eigenlijk niet uit. Maar het zou natuurlijk wel lekker zijn als er wat jonge mensen zich gaan aanmelden. Ik doe het met veel plezier. Ik ga echt na mijn werk ga ik voor de ontspanning. Goedemorgen. Goedemorgen. Kim Veldhoen uit Middelburg is 31. Jarenlang was ze taxichauffeur. Maar door een reorganisatie zou ze haar baan verliezen. Ze ruilde de taxi om voor de bus. Maar voordat ze het 12 meter lange gevaarte mag besturen, moet ze een opleiding volgen. Het was natuurlijk ook heel spannend. Ik vond het ook wel heel leuk. Je moet best wel veel testen doen. Veel psychologische test. Ja, natuurlijk hier gewoon je rijexamen. En ja, ik vond het eigenlijk alleen maar leuk. En ja, het duurde een tijdje voordat ik dat allemaal gehaald had. Ja, dan mag je aan het werk. En dat doet ze nog elke dag met heel veel plezier. Je bent vrij. Je hebt toch de controle over een groot voertuig. Dat voelt ook gewoon goed. En de contact met mensen is gewoon heel fijn. En dat je gewoon op de weg, je ziet alles, je ziet van alles. Als je op een kantoor zit, dan zie je alleen wat er binnen in het gebouw gebeurt. En ja, dit is gewoon fijn. Het is ontspanning. Dat grijze lint gewoon voor je en gewoon gaan, gewoon rijden. Ja, Carlijn, als die zoektocht nou niet meteen lukt, wat voor gevolgen heeft dat dan? Op dit moment nog geen gevolgen. De 54 lijnen kunnen in Zeeland volgens dienstregeling blijven rijden. Maar het is wel noodzakelijk dat er nu actie wordt ondernomen. Want die mensen die nu worden aangenomen, die moeten nog worden opgeleid. Dus is het wel tijd dat er nu actie wordt ondernomen. Dankjewel. Corroos Conserve uit Capelle blijkt betrokken te zijn bij een appelmoeskartel.
Samen met 6 andere bedrijven werden prijsafspraken gemaakt voor vrijwel alle appelmoes die in Franse supermarkten werd verkocht. En dat is verboden. Coroos meldde het kartel zelf bij de Franse autoriteit. En daarom hoeft het bedrijf uit Capelle geen boete te betalen. De andere bedrijven is voor bijna 60 miljoen euro aan boetes opgelegd. Coroos wil niet reageren op de kwestie. Het gebruik van lachgas wordt verboden in de gemeente Rijmerswaal. Het is de eerste gemeente in Zeeland die dat doet. Met behulp van een ballonnetje kan het gas worden ingeademd en dat geeft een korte roes. Omdat het schadelijk is voor de gezondheid wil de regering dat lachgas onder softdrugs gaat vallen. Rijmerswaal wacht daar niet op en wil vanaf het voorjaar lachgas in het openbaar verbieden. De walviskaak, die sinds de 17e eeuw aan een muur aan de kade in Veren hangt, is weer spik en span. De kaak van een Groenlandse walvis zat onder het mos en kleine plantjes en dreigde te vergaan. Nu kan hij er weer eeuwen tegen. Hij is geconserveerd en dat is geïmpregneerd met een epoxy, een kunsthars. Ik zie het niet. Nee, dat is het leuke eraan. Ik ben ook heel blij dat hij zo authentiek weer uit dit proces is gekomen. Als je heel dichtbij kijkt, dan zie je wel dat er wat hars in de kiertjes en de gaten zit. De kaak is volgens Meilink een souvenir van de walvisvaart. Daar deed Veren aan mee in de 17e eeuw. Jo de Wilde uit Rilland werkt al meer dan 51 jaar als fietsenmaker bij Jeremiassen in Goes. Maar morgen neemt hij afscheid en gaat met pensioen. Fietsen zijn zijn lust en zijn leven. Maar er zelf op rijden, ho maar. Via een vriend van me bij ons aan het dorp, die zei van, vind je niks bij ons om te komen werken? Maar we zoeken nog iemand. Toen ben ik weer gaan praten met mijn vader. En ja, toen werd ik, dat ik kon komen op een voorwaarde, dat ik niet voor 3 maanden, niet binnen 3 maanden weg. Dus dat is 51 jaar geworden. Jo was dus nog maar 14 jaar en had nog nooit aan een fiets gesleuteld. Ik had alleen een beetje aan brommetjes gesleuteld thuis. En dat was alles. Dus ik moest alles, ik kon niks. Fietsen had nog eigenlijk nooit wat aan gedaan. Dus ik moest allemaal alles leren. Fietsen repareren deed hij graag, maar het liefst begeleidde hij leerlingen die bij hem stage liepen. Ik heb zeker een 20 opgeleid, ja. Ondanks dat ik ongeschoold ben. Maar dat was wel leuk, ja. Ja. Een heel bekende, dat is Patrick Tolk. Die heb ik ook dan opgeleid en die is tot de dag van vandaag komt hij nog steeds bij mij. De werkzaamheden zijn de laatste jaren enigszins aangepast aan zijn leeftijd. De gewone reparatie draait mee en dan de wintermaanden, dat is nou ook, wij hebben zoveel voorraad, zoveel nieuwe fietsen, die doe ik dan magazijn klaar. Dus zomers aan mijn collega aan de fiets, komt hij van het magazijn, dus hoeven we er minder aan te doen. Dus ik mag ze nog niet helemaal rijklaar, maar dan zijn ze in orde eigenlijk. Zijn schuur staat vol met fietsen, maar die zijn niet van hem. Ik fiets niet graag. Ik fiets wel elke dag, maar dan deed ik op proefrijden natuurlijk. Maar ja, ik ben geen echte fietser. Ja, misschien dat het in de toekomst nog komt. Misschien dat het is ook goed voor de gezondheid natuurlijk. Maar vorig jaar heb ik een racefiets omgebouwd op tourfiets dan. Misschien dat ik wat meer ga fietsen. De collega's kennen Jo inmiddels vrij goed. Super collega. Spontaan. Alleskunner. Behulpzaam. Geweldig man. Gedreven. Goeie vent. We gaan het hem ook gunnen dat hij nu met pensioen gaat. Na 51 jaar heeft de fiets voor Jo een bijzondere betekenis gekregen. Ja, alles eigenlijk. Dat was mijn leven. Je staat ermee op en je gaat ermee naar bed. Ja, tot de laatste dag zou ik nog mijn best doen. Maar ik vind het wel genoeg toch. Ja. Geen zon te zien vandaag. 's Middags viel verspreid een beetje regen. En de temperaturen lagen vrij hoog, 12 tot 14 graden. Ook vanavond en vannacht vallen hier en daar een paar buien. Morgenochtend is het nog regenachtig. 's Middags wisselvallig, opklaringen, maar ook nog enkele buien. Straks na Zeeland nu een nieuwe serie van het programma Binnenste Buiten. Niet meer met chefkok Alain Caron, maar met reportages over bijzondere plekjes in Zeeland. Vandaag binnenkijken in de woning van Astrid en Dick Rakhorst in Katzand. Daar draait alles om duurzaam en kunst.
Dat zijn zonnecelletjes, die vangen het licht op. Dan gaat dat ventilatortje draaien. Het is eigenlijk om een beetje te laten zien wat je met zonne-energie kunt. Ja, ik vind dit gewoon een heel interessant kunstwerk. Ja, dat is nu. Daarna het uitgebreide weerbericht en onderweg. Veel kijkplezier en een fijne avond.